Dit boekje kreeg ik 25 jaar geleden van mijn moeder toen ik in Amsterdam ging wonen. Kroegverhalen van Simon Carmichael. En dat zijn hele mooie, ontroerende portretjes van gewone mensen die worstelen met het leven. En toen ik dat boekje kreeg, dacht ik altijd, ik wil er ooit iets mee doen. Ik moet een alibi vinden om die verhalen eens een keer te gaan vertellen. En 25 jaar later kwam gelukkig de avondklok. En toen greep ik mijn kans. Er is drank, er is eten. Ik hoop dat het u lekker smaakt. We gaan beginnen. De mensen zitten natuurlijk al maanden thuis, kunnen nergens naartoe. Mogen zelfs nu ook na 9 uur 's avonds de straat niet meer op. En daarom hebben wij een online cafeetje geopend. Waar ik verhalen vertel. Waarin mooie muziek te horen is. Waarin ik met de mensen in gesprek ga. Waarin de mensen met elkaar in gesprek kunnen. En je hebt even een uurtje het gevoel dat je te gast bent in een café. Eigenlijk was de allereerste vraag, hebben wij eigenlijk een bar in huis, in het decoratelier? En toen zijn we eigenlijk begonnen met het ontwerpen van een kroeg. En die hebben we gebouwd in onze repetitieruimte. We hebben een soort kroeg gecreëerd met een podium, en licht en een bar. En toen kreeg ik een appje, kom eens even kijken in de repetitieruimte. En toen kwam ik hier binnen. En toen was er een kroeg gebouwd, inclusief glitterbol. Nou, blijer kun je mij niet maken. Met Max op de achtergrond. Dat ik die inleiding doe over Zoom aanzetten, et cetera. Ja. En dan doe ik dat op jou, ja. Want dan staat Koos op lampje. Normaal doe ik altijd geluid, maar uit nood zijn we nu ook een soort van cameramannen geworden, dus dat doen we er nu bij. Het is een heel raar gevoel om te doen, omdat je weet dat er wel heel veel mensen kijken, maar je ziet de mensen niet echt fysiek natuurlijk. Dus, en het is ook heel stil natuurlijk, want je hoort de mensen ook niet, die staan allemaal gemute. Maar het is een soort van spanning omdat je weet dat er heel veel mensen kijken. Bij het maken van het licht hebben we gekozen om warme kleuren te gebruiken en conventionele lampen, dus geen LED, om het warme gevoel van een kroeg over te brengen. Wat je vooral bij het programma Zoom wat we gebruiken een groot verschil is wat ik binnenkrijg via de camera's gaat niet hetzelfde zijn als wat de mensen thuis gaan zien. Dus we hebben een aantal monitors ook staan om een beetje een beeld te krijgen van hoe het uiteindelijk bij de mensen thuis op de tv of op de laptop of op de tablet eruit gaat zien. No, there won't be nothing but big old hearts dancing it alright. Ik denk dat Michel onze tragisch romantische country mooie klanken vond om zijn fictieve café te vullen. In dit café zullen vooral de liedjes waar de verhalen in zitten en die iets meer vertellen over onze relatie en de liefde aan zich te horen zijn. Met één heel klein uitstapje naar de wilde kroeg, waarbij het publiek ook uitgenodigd wordt om een refreintje mee te zingen. Ik vind het wel interessant. Ik heb zelf nog geen voorstelling gedaan die geen fysiek publiek heeft. Dus ik ben wel heel benieuwd hoe dat voelt als we vanavond al die mensen op dat scherm kunnen zien. Of je toch dat contact voelt. Ik hoop het wel. Ik ben zo meteen heel benieuwd naar uw romantische, liefdevolle herinneringen aan het café. Het leuke van Zoom is dat je niet alleen mij ziet, die verhalen vertelt, en de muzikanten aan het werk ziet, maar dat het publiek elkaar ook ziet. En de avond vult zich met verhalen, met muziek, met samen eten en drinken, met elkaar zien, met elkaar zwaaien, met samen zingen. En aan het einde van de avond is iedereen toch weer alleen als hij uitlogt, maar heeft wel een uur lang met een aantal tientallen, honderden mensen samen hetzelfde gezien en beleefd.